Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de echte reden dat Rusland Oekraïne is binnengevallen. En die echte reden is niet denazificering van Oekraïne en is niet we gaan de bevolking van Oekraïne die Russisch spreekt helpen. Dat is allemaal een drogreden. Er is veel meer aan de hand. Er is een heel andere reden dat Rusland dit wil. Het is niet voor de eerste keer dat ik dit meld, maar ik wil er toch weer eens een video over maken. En waar gaat het dan eigenlijk over? Nou, Rusland is ooit heel klein begonnen en is zich gaan uitbreiden op de Russische steppen. Maar die steppen die heeft als nadeel dat er geen natuurlijke barrières zijn. En zoals de Hunnen al konden van China tot aan de Donau, zo kunnen anderen dat ook. En Rusland heeft gemerkt met Napoleon en met Hitler, maar ook met de Zweden, dat als je niet een natuurlijke barrière ertussen hebt, dat je kwetsbaar blijft. Dus Rusland is altijd aan het werk geweest om zo groot en machtig te worden dat je je rijk kan uitbreiden tot aan natuurlijke barrières. Zoals in het noorden de Noordelijke IJszee, in het westen de Baltische Zee en de bergruggen die daar in Oost-Europa liggen. En in het zuiden de Zwarte Zee en de bergruggen die in het zuiden liggen. Op die manier heeft Rusland zich kunnen beschermen tegen de verschillende vijanden. De Sovjet-Unie was eigenlijk zo'n rijk die dat had bereikt tot het uit elkaar viel. En vervolgens hebben ze dus weer die kwetsbaarheid. En dat willen ze voorkomen. Maar waarom is Rusland dus nu, de afgelopen jaren, in beweging gekomen? Waarom moest dat? Nou, dat heeft een heel simpele reden. De bevolking van Rusland is aan het krimpen. Die is aan het verouderen en wordt heel snel kleiner. En dat gaat echt heel snel. Dat gaat met miljoenen mensen in de zoveel jaar tegelijk. Dus Rusland moest nu handelen, want andere landen hebben wel een groeiende bevolking, Rusland niet. Dus willen ze zich beschermen, dan moeten ze dat nu doen. Ja, waarom is het dan niet gebeurd tijdens de eerste Trump-periode? Ja, daar is wel een reden voor te noemen. En die reden is, ze hadden Trump in hun hand en ze hadden het idee, Trump gaat een tweede termijn winnen. Want de meeste presidenten in Amerika winnen hun tweede termijn. En dus was het zo, we hebben hem in de hand, hij wint zijn tweede termijn, dan gaan we die aanval starten en dan doet Amerika niks. Dan lopen wij er gewoon doorheen. Dat gebeurde dus niet, want Trump won die tweede termijn niet. Biden kwam. En Rusland had wel een probleem. Het moest nu gaan gebeuren, want 5 jaar later zou al betekenen dat er veel minder jongeren beschikbaar zijn om die oorlog te kunnen voeren. Dus ze moesten wel. En Poetin hoopte dat hij met een aanval van alle kanten, dat hij uiteindelijk in het noorden Kiev kon bereiken, de politiek daar onthoofde, figuurlijk oftewel letterlijk, dat is dan even de vraag. En dan Oekraïne gewoon over kon nemen zonder het helemaal te hoeven veroveren. Als die politieke top weg was, dan zou Oekraïne wel vallen. Nou, de aanval in het zuiden ging goed, de aanval in het oosten ging goed, de aanval in het noorden pertinent niet. Dus in plaats van die politieke top van Oekraïne te onthoofden, maakte hij hem heel veel sterker. En ze hadden de pech dat er iemand zat die heel goed toneel kon spelen. En Zelensky is een fantastische president in oorlogstijd gaan spelen. En dat was de pech voor Rusland. Ja, daar is dan toch een punt van, oké, maar hoe dan verder? Want Trump komt nu en die gaat binnen 24 uur gaat hij die oorlog beëindigen. Nou, dat gaat hij dus niet, want Rusland moet die doelen nog gaan bereiken. En wat wil Rusland bereiken? Nou, Rusland wil de Baltische Zee bereiken. Die wil Finland en de Baltische Staten zeker hebben om dat af te dekken. Vervolgens wil Rusland Hongarije, Slowakije, Roemenië, Oekraïne, Moldavië. Dat zijn de landen die ze zeker moeten hebben om zich achter die bergrug te kunnen beschermen. Dus dat is ook helder. Nou, en dan vervolgens in het zuiden zullen ze dus moeten kijken van Georgië, willen we dat nog wel vrijlaten of pakken we die er ook nog bij? Nou, je ziet al, het gebeurt. Rusland is zich steeds overal aan het uitbreiden. De Oekraïnse oorlog was niet de eerste oorlog, was de 9e in rij na 1989. Dus er zijn verschillende stappen genomen door Rusland om te komen tot dat grote Sovjetrijk, dat Russische rijk wat eerder al eens bestond. En dat is het ultieme doel. En dat moet nu gehaald worden, want als het nu niet gehaald wordt, kan Rusland dat nooit meer halen, omdat die bevolking aan het krimpen is.
En hetzelfde probleem hebben we in China overigens, waar ook de bevolking krimpt. En de Chinese overheid nu ook weet van we moeten nu binnen een paar jaar Taiwan inlijven, want anders kunnen we het nooit meer doen. Nou, waarom dan, terug even naar Rusland, waarom dan nu Oekraïne nodig is? Ja, als ze Oekraïne erbij kunnen krijgen, dan kunnen ze ook dat tekort aan bevolking oplossen door die Oekraïners erbij te hebben. Ja, alleen is het de vraag of dat nu nog kan, want hoeveel Oekraïners willen nu nog onder dat Russische juk leven? Gaan die daar blijven of gaan die allemaal weg als Rusland zou winnen? Nou, dan is dus de vraag, gaat Rusland winnen? Op dit moment ziet het er niet naar uit. Hebben ze, de Russen, Trump nog steeds in hun achterzak? Dat denk ik niet. Trump is door zijn tweede termijn, die hij nu heeft gehaald, is er duidelijk geworden dat hij niet meer te chanteren is. Wat Trump ook gedaan heeft, waardoor Rusland hem in zijn zak had, het maakt niet uit. Trump komt in Amerika overal mee weg en Poetin heeft niks meer. Die kan hem niet meer chanteren. Ik geloof niet dat er iets is waarmee hij hem ooit nog kan chanteren. We weten dat Trump met Russisch geld gefinancierd is. We weten dat hij eventueel in een hotelkamer in Moskou iets met plasseks gedaan zou kunnen hebben. Nou, en als dat zo is, het boeit niemand meer. Russisch geld gebruikt, maar dat weten we allemaal. Daar kan je hem echt niet mee chanteren. Er is in feite niets meer waarmee je die man kan chanteren, want hij komt overal mee weg. Hij is overal mee weggekomen. Hij is een veroordeelde crimineel en president van Amerika. Wat wil je dan nog doen om hem dan te raken? Dus er is niets meer waarmee je die man echt kan chanteren. Dat betekent dus dat Poetin een heel andere Trump tegenover zich zal zien als dat hij de eerste jaren had. Want toen was Trump nog niet zo heel erg zelfverzekerd en ook compleet onervaren. Nou, Trump is nu ongelooflijk zelfverzekerd. Nog steeds niet zo heel ervaren, want hij heeft nog steeds niet door hoe het überhaupt werkt. Maar ja, goed, hij heeft toch dat presidentschap terug. En met een heleboel zelfverzekerdheid zal hij nu heel anders tegenover Rusland staan dan die eerste keer. Want die eerste keer was hij degene die zei, oh wat prachtig zo'n dictator, wat doe je dat goed. En nu heeft hij laten zien van ja, maar ik kan echt gekozen worden. Er is geen dictator in de wereld die echt gekozen kan worden. Maar Trump, die heeft zich echt laten kiezen. Dus zonder een enorme verkiezingsfraude is die gewoon degene geworden die gekozen is. Er zijn er niet veel die kunnen zeggen dat ze een tweede keer gekozen zijn, terwijl ze zich als een dictator opstellen. Nou, dus hij heeft nu niets meer met een Poetin van, oh, wat kijk ik daar met bewondering naar. Ja, dat mag nu andersom. Dus, en het feit is, de westerse leiders weten hoe Trump werkt. Die weten dat je hem een beetje moet paaien, een beetje moet kietelen en dan krijg je het gedaan. Dat wist Poetin ook, maar Poetin is gekomen vanaf het punt dat hij zei van, ja, maar ik heb hem in mijn achterzak. En er is laatst dus iets geweest waarbij ze hebben gezegd tegen Trump, nee. Ja, dat is het laatste wat je moet zeggen tegen een Trump. Een nee, ja, dat is iets waar hij helemaal van over zijn toeren raakt. En dan heb je een slecht aan hem. Dus dat moet je niet zeggen. Dat hebben ze dus vanuit Rusland wel gezegd. Ja, dan doe je het dus niet goed. Maar dat is omdat ze een heel andere Trump verwacht hadden dan dat ze nu tegenover zich hebben gestaan. Dus ja, dat is dan eventjes een nadeel voor de Russen. Er is nog wel een punt wat een voordeel is voor de Russen. Het team van Trump is nog niet compleet. En dat betekent dat er enorme gaten zitten. Er zijn straks, over een paar dagen, is er een heel dun team wat het overneemt. Er zijn duizenden plekken die niet vervuld raken, omdat er niemand wil werken voor Trump. Er zijn maar een paar plekken en de mensen die willen werken voor hem zijn of compleet onervaren, of het zijn opportunisten die denken van ja, als er niemand gaat, dan kan ik het met mijn onervarenheid. Maakt niet uit, maar er zit er iemand en ik kan dan wat verdienen. En we zien nu met die senaatshearings dat die mensen die dus genomineerd zijn, die worden dan ondervraagd van wat weet je eigenlijk van de plek waar je heen gaat. Je ziet al dat ze daar niets van weten. Ze weten niets van het buitenland. Ze weten niets van wat hun taak is en wat de taak van het departement is waar ze dan de leiding over gaan krijgen. Dat team krijgt zometeen de leiding. Ja, dat zal dus betekenen dat de Russen daar een voordeel uit kunnen putten. Je kan dan de Amerikaanse
overheid in verwarring brengen door wat gekke dingen te gaan doen, waarbij ze niet weten hoe ze daarmee om moeten gaan. Dus dat is eventjes een klein probleem. Aan de andere kant denk ik dat een Zelensky, maar ook de westerse leiders in Europa, toch meer gedaan kunnen krijgen van een Trump dan de eerste keer. Ze weten nu wat ze aan hem hebben en waar hij naartoe wil. En Trump heeft de eerste ronde gezegd dat hij uit de NAVO wil stappen. En ik denk dat nu duidelijk is dat als hij dat door zou zetten, dat ze hem wel duidelijk kunnen maken van dat is niet verstandig, want dan staat Amerika er echt alleen voor. En dan gaat een Canada, een Europa, een Japan, een Australië, die gaan de NAVO vormen, maar dan zonder de VS. En de VS staat dan alleen. En Rusland heeft met China ook toch wel een deal, waarbij dus Amerika van die blokken het zwakste blok wordt. En er echt alleen voor staat. Dus ik kan me indenken dat dat duidelijk gemaakt kan worden aan een Trump, zodat hij toch zo'n stap niet snel zal nemen. Dat zou zijn aanzien enorm schaden. En dat is het laatste wat Trump uiteindelijk wil. Nou, daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je dan op dit videokanaal. En ga dan ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbericht. Dank voor het kijken. Houdoe!